moeder van dit paard. Heeft ze ook letterlijk Sia van Beek gegeven, die ook heel goed presteert in de rubriek voor jonge paarden. Het is met een aankomeling dus van Jivago d'Arsuy, het Vagabond de la Pomme en een miljoen dat we bij Jedrikke van Beek zet zijn. Een paard gefokt door Guido Reigers en daar ook in eigendom, maar onder de vleugels van Laurence van Tilborg. Hele mooie ronde, foutloos gebleven in deze finale. Wel 4 punten van de voorbije dagen meegenomen, dames en heren. Dat is essentieel om weten, Jedrikke van Beek zet.